In 2020 begint de soortwinning. Om net achteruit te beginnen hoe mogelijk eens keer had de Stichting Bescherming Historisch Hardelingen het initiatief nam om afspraken te maken. Nou, het grote voordeel van het convenant is dat alle overheidslagen participeren. Dat is de zoutwinner participeert, dat Economische Zaken en het SODM de handhaving verzorgen. Dat de stichting als zodanig het beheer had hoe de gegevens die uit het aanvullende meetnet komt. Dat we een hand aan de kraan-principe uitsprutsen hebben. Kortom, eigenlijk kan het haast niet veiliger dan wat we nou van elkaar krijgen. Bij de gemeente Haans ben ze blij met het convenant. Er is nou duidelijke afspraken hoe skeer en benammen ook wanneer de soortkraan dicht moet. Garanties voor over 30 jaar heb je op dit moment natuurlijk niet. Maar ik denk wel, ik ben er wel van overtuigd dat we op deze manier zoveel mogelijk het in de gaten kunnen houden of het goed gaat of dat we moeten ingrijpen. De boomdelgang in de stad is maximaal zo'n 2 centimeter en er is een lietse scheefstelling. Nou, daar hebben we die criteria wat kritisch is en net kritisch, dat hebben we in de overeenkomst verslijnd. En daar hebben we maar een flinke veiligheidsronde. Beginnen we daar maar in gesprek en wat kennen wat net kennen. Van Frisia soort betekent dat ze alle beschikbare gegevens hoe boomdelgang voor het eten biermeidje. Uiteindelijk hebben mensen recht op de informatie. Maar als ze die bij het ministerie hellen moeten, ja, dat is altijd wat minder makkelijk. En dan kan ik het beter zelf Jan als Frisia. Dan krijgen we er een taalachtig op Jan. Dus wij hebben er echt voor gekozen om proactief met informatie te komen. Door handelingen hoop je de Hazens probleem liek als er nou in Greensland binnen vat te komen. Ja, mede door datgene wat in Greens net goed gegaan is, daardoor ben we hier super alert worden. Ja, en wij zijn importeergang op een manier die het misschien ook wel uniek is. Net de actie op ziekje, net de confrontatie, maar juist de dialoog in alle openheid en transparantie, dat probeer ik te bewerkstelligen.